Goedemorgen. Het is bijna 9:15. Omroep Friesland komt vandaag langs. Vrouw Siebersma van Wommels had nou een paar mannen een Tessa in de hoes. En er is er maar wat wie is mij. Oh, machtig. Ja? Ja. Ik denk dat wel. Dat was even een praatje. Ja, dan hebben we het gezelschap. Troch de dementens van vrouw Siebersma viert ze wel eens dingen. Maar het zorgpersoneel kan haar, troch Tessa aan te sturen met een tablet, helpen met de dijstige zaken. Mevrouw Siebersma die alarmeerde heel vaak naar uw staf van hoe laat is het, wat voor dag is het en wat moet ik het. Dus jij zei nou wat zij die dag op dat moment dwang in. Het is 9:15 geweest. Wilt u ook een kopje koffie zetten? En ik ken daar Sjen als zij het zei maar ja of maar nee. Dus dan weet ik als ze het doet, ja of nee. Oké. Toch kan een zorgrobot geen vervanging wezen van menselijk contact. Maar Tessa kan daar wel bij helpen. Ja, de tijd is voor de dagopvang. Dan zou ik dat dan gaan moet. U wordt straks opgehaald door de dagbesteding. Maar dat soort dingen, dat viert hij zelf nog wel eens. Ja, soms. Maar dagbesteding is altijd wel onlokkelijk. Want dan ben je normaal kunnen ook. Ja, ik mag graag onder de mensen.